Dag jongens en meisjes, leuk dat jullie weer kijken. Vandaag hebben wij snijfruit van hout. Dit is ontzettend leuk om mee te spelen. Dan kan je met een mesje allemaal stukjes fruit snijden. Dan hebben we watermeloen, sinaasappel, banaan, peer, appel, citroen en kiwi. Nou zullen we de doos eens even gaan openmaken. Om te kijken wat er allemaal in zit en hoe het eruit ziet. Zo. Zo, het plastic is eraf. Laten we eens beginnen met het mesje. Die is mooi ingepakt. Zo, het houten mesje. En dan nu, wat hebben we hier allemaal voor moois? Een citroen. Even hier neer zo. Sinaasappel. Peer. Banaan. Appel. Kiwi. En de watermeloen. Nou. Zullen we eens beginnen met de watermeloen om die in stukjes te snijden? Let eens op. 1. En 2. Kijk eens. In 3 stukjes. Eens even kijken. Laten we nu de kiwi. Kijk, dit is de kiwi. Het appeltje. De appel. Oh. Banaan. Zo. De peer. Zo. Dan hebben we nog de citroen. Dit is de citroen. En als laatste alweer de sinaasappel. En een sinaasappel groeit aan de boom. Inderdaad. Kijk, die heeft mooie gele partjes. Nou, zullen we ze even in elkaar zetten? En dan leggen we ze allemaal mooi zo op het plankje. Zo, de banaan. Sinaasappel. De peer. De citroen. Appeltje. Nou, zullen we die nog een keer doormidden snijden? Zo, kijk. Appeltje doen we weer dicht. Zo. Dan hebben we de kiwi. Zo. En als laatste de 3 stukjes watermeloen. Kijk. Zo. En die. Nou, kijk eens even. Dit is een heel gezond bordje met allemaal stukjes fruit. Nou, ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Willen jullie nou een berichtje krijgen als we weer een nieuwe video hebben gemaakt? Abonneer je dan op ons kanaal met dat rode knopje. En dan sturen we jou een berichtje als we weer een nieuwe video hebben gemaakt. Nou, dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!